les vertelde ik de leerlingen dat ik maar één regel heb in de klas. Het leek me leuk omdat verwijzing naar de filosoof op het gymnasium leek me leuk. En de regel in kwestie is, jouw vrijheid houdt op daar waar die van een ander begint. Dat is een parafrase van het imperatief van Kant. Eén vinger ging omhoog en een meisje vroeg mij, meneer, uit welk werk van Kant komt dat citaat? En die was dus de eerste leerlinge waarvan ik iets geleerd heb. Namelijk als je iemand citeert, zorg dat je weet waaruit je citeert. Nou, en die heeft verder altijd een enorme betrokkenheid getoond bij de school. Dus niet alleen wat tijdens de les gebeurde, maar ook daarnaast. En als Emmy iets doet, dan gaat ze daar voor de volle 100% voor. En dat heeft ook ervoor gezorgd dat ja, jouw agenda soms wel eens heel erg vol was en misschien soms iets te vol. Maar desondanks heeft het je in ieder geval niet van weerhouden om met de vlag in de wind op te slagen.